Voor Margot Boer uit Grauw wie de eerste dag succesvol, alhoewel ze net heel tevreden is. 500 was niet zo best. Toch waard ze treden op deze afstand om de basis op de 1000 meter verder uit te bouwen. Op die afstand wordt ze tweede. 1000 was wel beter, ja. Margot Boer. Boer giet dus vol vertrouwen de dag van Joertien. Ik verwacht dat ik morgen 500 gewoon weer wat beter rij en goed de focuspunten pak. En dan 1000 gewoon goed weer meerijden. En dan hoop ik dat ik morgen gewoon bovenaan sta. Maar het Leenstra waard treden op de 1000 meter, maar speelt het verder geen rol. Wol een orenvries in, Thijsje Oenema. Maar ik zij is net blij met haar 400 meter. 400 meter net zo goed. Ik maak wat missers overal. Dus die hier steek ik ken. Thijsje Oenema. Ze wordt wel deelt eerste op die afstand tegen met Annette Gerritsen. Op de 1000 meter wordt ze zesde. 1000 meter ben ik de eerste 1000 meter weer goed en daarna weer het minder. Blijf ik net zitten, ja, dan is het een lang verhaal voor mij. In het tussenklassement stiet ze nou vierde. Dat kan heger. Ik heb net wel goede races erin, dus dat kan nog veel beter. Dus ja, dan moet wel mooi met wel. Bij de malje docht Sjoerd de Vries het goed, maar een hele mooie 400 meter. 4 vond ik super tevreden met PR. En dat is natuurlijk top, hè? In Heerenveen een PR rijden, dus dan kan je alleen maar tevreden zijn. Jesper Hospes waart tweede op de 400 meter. Maar Sjoerd de Vries zit voorlopig op het podium na een zesde plak op de 1000 meter. En dat wil ik graag zo houden. Ja, zeker. Die podium moet ik verdedigen. En boven Sjen, tweede plak, wordt nog wel moeilijk. We moesten echt wel nog hele goede afstand rijden. Maar ja, een mooi doel voor morgen is gewoon die tweede plak vasthouden.